achterste is bijvoorbeeld dan van de Hopi-Indianen. En dat is veel fijner ingelegd. Dat is een kachina, dat is weer een heilig poppetje. Is dat een sjamaan of zo? Ja, Iets dergelijks? ja, in die geest. Want zij zijn enorm spiritueel, hè? Enorm. Ga je eens even? En dat ben ik dus zelf ook. Ik ben dus daardoor heel erg geïnspireerd. Ik luister ook, powwow ken je misschien wel, bijeenkomsten met de grote feesten. Ja. Ik vind het jammer eigenlijk dat ik een blanke ben. Dat klinkt raar, hè? Nou ja, misschien in een volgend leven. Ja, nou, ik denk ook, ik heb shamaanse Of misschien vrouwen. in een vorig leven. Ja, nou, precies. Ik heb verschillende mensen gesproken. Op een tijdje zat ik niet goed en ik had shamaanse vrouwen getroffen, of mannen. En omdat ik zoveel connecties had met die typisch. En zij zei, volgens mij heb je daar al gewoond. En dat ging eigenlijk best wel ver. En die vrouw zei, die had mij nooit gezien. En ik kwam daar binnen en die zei gelijk al dingen dat ik denk van, ja, hoe kan jij dat weten? Weet je wel, toch heel mysterieus. Waar. En ja, dat is gewoon heel boeiend voor mij. Uiteraard. En als ik hier alleen woonde, dan was alles Indiaans. Maar ik heb mijn hoekje, dit mocht ik. Ik heb recent, het mooie is, dus dat ik deze pijp voor mij gemaakt is. Een originele pijp die gerookt wordt in de typisch, die rondgaat als de sprekers, hier doen we tabak in. De sprekers, tevens als je de pijp hebt, die mag spreken, moet de rest de mond houden. En die gaat rond op vragen, maar niemand mag praten zolang iemand die pijp heeft. Oh, dat zou heel handig zijn voor menig vergadering. Nou, daarom... Die wij hebben op het werk, hè? Nou, precies. Briljant. Wij hebben het zelfs met mijn zus en broers hebben we het gehandhaafd. Er waren wel eens conflicten. Daar hebben we bij elkaar gaan zitten. En toen hebben we gezegd, omdat je gauw genoeg door elkaar praat, heb je een dingen. Ik ben de spreker. En daarna ga je antwoorden. Wie heeft hem gemaakt voor u? Een Indiaanse. Ik heb zelf mijn originele adelaarsveer, die heb ik op certificaat. Deze adelaar, je mag nooit een adelaarsveer eigenlijk bezitten. Ik heb een adelaar zien vliegen, die verloor een veer en die heb ik dus bemachtigd. Nou, dat is een teken voor hun, want hun gaan in een nest, onder een nest zitten. En je moet die waardig zijn, je moet die durven te plukken uit het nest van een adelaar. Maar toch niet uit de vogel zelf? Als hij hem al verloren is. Ja. Oké. Dus je komt dan dicht op het nest van een adelaar en die kan toch ook wel schade aanrichten aan... Ja. Daarom was dat ook een beproeving? Kunst. Ja, juist. Ja, juist als dezelfde beproeving als wat ze doen als ze de vuurdans doen, als ze dus haken krijgen in het lichaam. En je moet net zo lang blijven hangen totdat die haken zich losrukken van de huid. Heeft u niet gedaan? Nee, dat is voor de Indianen zelf. Dan ga je over van jongen naar man. Oh ja. En je krijgt altijd 3 namen. Je krijgt een naam, dan krijg je nog een naam. En als je 18 bent, waar je dan goed in bent, die naam blijf je houden. Want de Indiaan zegt, ja, jij heet Johan. Waarom? Wat is Johan? Ja. Johan is niks. Of iedereen is Johan. Maar bijvoorbeeld daarom een grijze beer, dan zal hij gevochten hebben met een beer. Allemaal die termen heeft die persoon mee te maken. En die gaat hij zijn leven lang dragen. Voordat, niet meteen draaien, want ik ga het eerst even vragen. Want u zit daar, mag ik u ook iets vragen? Nou, wat wilt u vragen? Nou,
eigenlijk heb ik maar één vraag, want hij heeft net verteld al dat hij zou dolgraag naar Amerika willen gaan. Om daar nog dichter op de cultuur van de Native Americans te zitten. Maar u wilde niet mee, want u deelt die levenswijze niet. Of is er een andere reden? Nou, ik deel het met hem wat hij vertelt, maar ik heb zelf daar niks of niet veel mee. Dus vandaar. Ja. En Peter is altijd al heel erg Indiaans geweest, altijd Amerikaanse auto's en altijd met muziek. Dus die drie dingen is altijd zijn passie geweest, maar ik heb niet wat hij heeft. Nee. Nee. Dus jullie hebben ergens een middenweg moeten bedenken. Ja. Zeker. Hey, en hoe is het met, want zijn dat de zoons? Ja. Ja, dit zijn de zoons, ja. Hoe staan zij daarin? Ja, die weten niet beter. Want dat was al voordat ik, die zijn opgegroeid met mij, dus papa is helemaal Indiaans. Hun weten niet beter. Maar hun hebben dat, nee, die hebben dat lang niet. Ze zijn gamers en sporters, darten, voetballen. En het mooiste vind ik niet het mooiste, en ik geef ook niks om Amerikaanse auto's. Waarom vind je dat mooi? Nou, luister, ik restaureer mijn leven lang al Amerikaanse auto's. Vanaf mijn 16e en ik ben nu 66, dus ik heb er heel wat gemaakt. Ik heb niks met een moderne auto, helemaal niks. Hun net andersom. En hun komen niet in de garage. Want ze hebben pap altijd gezien met bebloede vingers, smeer, benzine onder de auto's. Papa, wat ben jij nou in hemelsnaam allemaal aan het doen? Ga toch lekker iets anders doen. En dan heb ik een paar weken soms zitten stoppen, want dan werd ik het zelf echt ook moe, of je slaat op de duim. Het is altijd wat met oude auto's. Het is verroest, je moet slijpen, maar het is, ik noem het een ziekte. Na een paar weken begon dat weer te triggeren. Ik moet en zal weer wat gaan maken. Dus nu ben ik er weer 2 aan het maken, ook op een andere locatie. Dat houdt niet op. En dan noem ik dat een soort ziekte. Want waarom zou je iets doen wat soms van baalt? Nou ja, een way of life. Ja. Dat klinkt iets positiever hè? Dan ziekte. Ik weet niet of we hem door het raam nog kunnen zien. Want nou, Clint Eastwood, hè? Ja. Dan denk ik bij mezelf, ja, Clint Eastwood, dat was, of is, een acteur, regisseur. Ja. Maar waarom hangt hij dan? Want het is natuurlijk niet allemaal 1 op 1 zoals het is. Dat klopt. Die heb ik dan ook de cadeau gekregen. En omdat ik de Amerikaanse nummerborden verzamelde. Maar ik vind hem gewoon een gave acteur. Dat is hetzelfde als dat je... Once Upon a Time in the West, ken jij die film? Ja, uiteraard. Nou. Sergio Leone. Dan heb je Woody Strode. Ja. Dat is de trein, dit is de opname van, dit heb ik in Amerika laten komen. Woody Strode is van de Blackfoot Indianen. Er zijn dus heel veel acteurs die hebben half Indiaans of 1/3 Angelina Jolie en noem ze maar op. Elvis Presley heeft Indiaanse bloed. Ja. Cheyenne. Dus de hele geschiedenis ben ik allemaal nagegaan. Maar ik vind hem een van de gaafste mannen. Net als met Clint Eastwood, die er uitschieten. Dit is dan geen blanke, maar als cowboy. Ja. Maar Eastwood heeft ook eigenlijk in bijna al zijn films zit altijd wel een sociale achtergrond. Hè? Juist. Rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid. Hij komt voor de zwakkeren en zo. En dat vind ik mooi dat je dat nu weer zegt. Ja. Rechtvaardigheid, want jij zei helemaal aan het begin van ons gesprek, ik kan niet tegen onrecht. Nee. En dat herken ik. Maar dat betekent wel dat je vaak in moeilijke situaties sterk moet zijn. Want je ziet natuurlijk heel veel onrecht. Heel vaak. Daarom noemde ik ook meteen op van ze maken zich zo druk over alle moorden en over de Houthis en de Tutsis. Maar er zijn meer Indiaanse mensen vermoord op de planeet als welk ras ook. Er zijn bij graven en dat ik zo'n hekel heb aan het katholieken. Ze werden verplicht de haren af te knippen, naar scholen te gaan. En recent hebben ze in Canada weer een groot graf ontdekt met 600 kinderen die vermoord zijn. En dat wordt
allemaal verzwegen. Omdat ze niet in dat... Omdat ze niet wouden omswitchen naar naar de blanke wereld. Katholiek worden en de haar af en de taal mocht niet gesproken worden op school. Werd je streng gestraft. En ik ben zelf al 30 jaar lid van NANAI. Dat is Noord-Amerikaanse actiegroep, Noord-Amerikaanse Indianen. Al denk 30, 40 jaar. Daar stort ik geld. En die behouden weer de scholen. Die willen weer dat de taal terugkomt, waar de armoede in is. Dus ik heb zelf in de Black Hills, zijn ze nog Crazy Horse, zijn ze uit aan het kappen. Ik weet niet of je dat weet. Nee, dat nou, Crazy Horse, aan de gang is niet. Ja, Crazy Horse is een van de grootste leiders, ook van Little Bighorn, de grootste slag van Custer. Ja. Ze zijn nu dus een rots uit aan het kappen, waar hij staat op een paard. Dat wordt het grootste monument ter wereld. Daar is al iemand mee begonnen, dat duurt een paar levens. Oh, dus dat gaan wij niet meer meemaken? Nee.